belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Minister van Justitie Shelton Hato zal vandaag een bezoek brengen aan de SDKK-gevangenis. Daar zal hij spreken met bewakers en gevangenen. Het is geen geheim dat de gevangenis op Curaçao verschillende problemen kent en de minister wil zelf een kijkje nemen voordat hij een beslissing hierover kan nemen. Eerder deze week maakte de rechter bekend dat de raffinaderij, als die weer open gaat, zich moet houden aan de normen van de Wereldgezondheidsorganisatie WHO. Gisteren vertelde GIK Refineria BV in een persbericht dat zij de raffinaderij vanaf de eerste dag kunnen exploiteren binnen de milieunormen zoals die zijn onderschreven. GIK Refineria is nog steeds geïnteresseerd om de raffinaderij over te nemen. Wettelijk vertegenwoordiger is advocaat en oud-minister Rutzel Marta. Hij noemt het van het allergrootste belang om de Curaçaose gemeenschap te beschermen en dat is volledige naleving van de normen van de WHO. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Gisteren is bekend geworden dat Curaçao en Sint Maarten na 12 jaar uitstel een nieuwe munteenheid krijgen. De Caribische gulden, die moet per 1 januari 2024 worden ingevoerd. De introductie van de Caribische gulden is de afgelopen 12 jaar meerdere keren uitgesteld, onder meer vanwege de slechte economische situatie. Nu is het moment er rijp voor, zegt minister van Financiën Javier Silvania. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten zegt dat we niet langer met de Nederlands-Antilliaanse gulden, de NAF, als munteenheid kunnen werken vanwege de sterk verouderde specificaties, hoge productiekosten en een verhoogd risico op vervalsing. De wijze waarop de overheid momenteel bezig is met het innen van de belasting is niet goed voor de gemeenschap. Dat zegt oud-parlementariër Eugène Cleopa. Er wordt volgens hem te weinig rekening gehouden met de kleine man. En de aanslagen zijn een enorme aanslag op families, bedrijven, gezinnen. En volgens Cleopa moet de overheid meer hart hebben voor de bevolking in plaats van zo rigide de belasting te innen. Het Openbaar Ministerie heeft alle COVID-zaken ingetrokken. De OM gaat nu in beraad over de verdere afhandeling van de overtredingen van de coronamaatregelen. Die zijn ingesteld sinds het begin van de pandemie in maart 2020. Woensdag moesten een aantal personen voor de rechter verschijnen om zich te verantwoorden. Na de behandeling van de eerste zaken bleek dat de opgelegde straffen sterk afweken van de eis van het OM. Daarom heeft het OM besloten de andere zaken in te trekken om zich te kunnen beraden. De rechtbank op Curaçao heeft gisteren een 32-jarige brandweerman veroordeeld tot 4 jaar gevangenisstraf. Volgens de rechtbank is verwezen dat de man seksueel misbruik heeft gepleegd met de 14-jarige zus van zijn toenmalige vriendin. Uiteindelijk raakte het meisje zwanger en heeft ze tegen haar ouders verteld wat er is gebeurd. Een zeer opmerkelijk bericht. Gisteren bij een filiaal van McDonald's aan de Dr. Maalweg heeft een man zijn pistool getrokken toen hij een bestelling deed voor eten via de drive-thru. De man wilde zeker zijn dat zijn bestelling goed werd afgeleverd en bedreigde daarmee de cashier met een pistool. De zaak wordt momenteel onderzocht. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.